NDP-parlementariër van Coronari wordt de nieuwe districtscommissaris van het district. Dat bevestigt hij tegenover onze nieuwsdienst. Als alles volgens plan verloopt, wordt Darnadi in oktober benoemd. De parlementariër zegt dat zowel de regering als het volk veel van hem verwachten. Daarom is het voor hem belangrijk dat de bevolking van Coroni achter hem staat. Om Coroni vooruit te brengen, moet naar zijn mening de agrarische sector verder ontwikkeld worden. Laat mij dit eens opmerken. Coroni, als wij Coroni moeten vergelijken met andere plekken in Suriname, dan mogen we wel stellen dat we in een gezegend district wonen. We hebben haast alle faciliteiten hier in Coroni. Het enige wat aangepakt moet worden, sowieso, en agressief ook, dat is de agrarische sector. Dat is eigenlijk de keurig waarop de economie van Coroni zal moeten drijven. Rijst in dit geval? Nou, rijst, laat mij nog een vraagteken plaatsen, want in feite moet dat weer opnieuw gestart worden. U weet, die oude generatie rijstboeren die is langzaam gaan verdunnen. We zullen nu de jongeren vooral moeten interesseren, willen zij dat doen. Maar daarnaast zijn er heel veel mogelijkheden in Coroni. Naast de mogelijkheden tot de rijstbouw zijn er heel wat andere mogelijkheden. De toekomstige burgervader vindt dat ook de bijenteelt in het district verder moet groeien. Vooral jongeren moeten gemotiveerd worden om in deze sector te gaan werken. Wat bijenteelt betreft, zoals u weet, is die hele sector bijna in Coroni, kan je zeggen, geliberaliseerd. Er zijn heel veel individuele, heel veel ondernemers die bezig zijn met bijenhouderij, imkerij. En wat LVV hier heeft getoond of wil laten tonen, is dat LVV een faciliterende rol wil innemen in Coroni. In elk geval die mensen te trainen, te begeleiden en voor zover die mogelijkheden er zijn, ook die mensen van redelijke attributen voor zich weten. Het is een behoorlijke investering, wil je de imkerij instappen. Maar ik denk dat die mogelijkheden er zijn. Met de komst van het KMO-fonds denk ik dat er meer mogelijkheden zullen zijn voor de Coronianen om ook actiever in die sector te gaan. Heer van Coroni, Remy Darnadi. Hij wordt naar zijn zeggen in oktober benoemd tot districtscommissaris. Zijn positie in het parlement zal dan opgevolgd worden door Joan Wilson, die tijdens de verkiezingen de nummer 2 kandidaat van NDP in Coroni was.